Vreemde woorden die worden in het Frysk altijd zo vol mogelijk op de normale manier schreeuwen. Dus nevens de uitspraak. En dat kan soms wel eens een beetje een nuver woordbeeld opsmieten van mensen die correct beginnen met Frysk lezen. Hoe denken je bij gelijks dat we het woordje bougie schreeuwen op zijn Frysk? Maar een udakje, want in het Nederlands schreeuwen we bougie net met OE. En dan met ZJ, want dat zezen wij, je. En dan hebben we een kwarte i aan het eind van een woord en die schreeuwen wij zo direct. Dan hebben we nog het geval van de lijnwoorden uit het Engels. Die meest op zijn Frysk schreeuwen, maar de meeste ook op zijn Engels steenlitten. Nog beter schreeuwen leren? Volg je van januari al een kwarte cursus Schreeuw maar Frysk. Sjog op avoet.nl